Mijn buurman Luc was nog maar 42 jaar toen hij de diagnose kreeg van darmkanker. Gelukkig sloeg de behandeling goed aan en was hij in staat om eigenlijk na 1 jaar al terug te starten op het werk. Maar die herstart verliep toch niet zo vlot. Luc had heel veel last van de vele neveneffecten van zijn behandeling, waardoor hij veel minder energie had dan vroeger. En voor zijn baas was deeltijd starten om zo geleidelijk aan terug op te bouwen geen optie. Luc's situatie is verre van uniek. In België zijn er elk jaar meer dan 25.000 mensen die na een kankerbehandeling terug aan het werk gaan. En toch zijn er heel wat werkgevers die eigenlijk niet weten hoe te reageren in zo'n situatie. Daar willen we graag iets aan veranderen vanuit het onderzoeksproject I Know How. We zijn een toolbox aan het ontwikkelen voor werkgevers om die terugkeer naar werk vlotter te laten verlopen. De grootste valkuil is het gebrek aan communicatie. Daarom zal de tool helpen om als werkgever met je medewerker in gesprek te gaan bij de diagnose, tijdens de behandeling, bij de voorbereiding op het terug aan de slag gaan en ook bij de opvolging, eens de medewerker terug aan het werk is. Ten tweede leidt onze tool je naar de meest accurate informatie. Bijvoorbeeld als je wil weten of je als werkgever subsidies kan krijgen als je iemand deeltijds laat herstarten. Of als je inspiratie zoekt over hoe je de werkomstandigheden, de jobinhoud kan aanpassen om het haalbaarder te maken voor je medewerker. En blijkt uiteindelijk dat je medewerker nood heeft aan extra ondersteuning. Weet dan dat wij jobcoaches gaan opleiden die die rol op zich kunnen nemen en waar jij als werkgever naar kan doorverwijzen. Een vlotte terugkeer naar werk na langdurige ziekte helpt bij het herstelproces van de medewerker. Maar ook voor de werkgever zorgt het ervoor dat je zo snel als mogelijk weer beroep kan doen op de ervaring van je medewerker. Wacht dus niet af en begin nu al met het werken aan een inclusief personeelsbeleid. Met de hulp van de toolbox I Know How.